Wat een waar, wat een waar. Blijft stil weer van de middag. De zinnen erbij, de simmerwarmte. We kunnen uit stroon en we kunnen hier nog wel even de barbecue boeten zetten. Maar dat maken we wel wat betiet van, want het is nog altijd een tige vochtig. Ik in joentijd. Wel, de verwachting. Joen en vannacht. Ja, nou, we hebben joen flinke opklarings en prachtig ondergaande zinnen. Maar staan er gewoon niet kans op mist en dichte mist. En dus een serieuze waarschuwing voor het verkeer. Vooral letter joen en vannacht kan die mist opplakken. Dicht wezen. En dan hebben we door de temperaturen 10 en 13 graden en de wind is er als net zwak. Ja, ik krijg 0 en 2 uit het zuiden en zuidwesten mee. Morgen alweer een prachtige dag. Zinnen en nog een keer zinnen. Nou ja, er is even wat meer bewolking, maar de zinnen had 4 bij de oerhoorn en we beginnen in de maand die nog maar de kans op mist. En dan morgen de middag 20 en 23 graden. West aan volle simmerdag en de wind uit het zuidwesten mee. Ja, die kan later wel eens wat westelijker worden. Zuid-zuidwest, misschien later zuidwest, ontwest. En die wind is zwak of matig, krijgt 2 ontrijden. Even wat meer als joert. Ik prachtig voor de wetensport. Nou, dan zetten we terug naar het vooruitzicht. Manje nog een warme dag, 21 graden. Flink wat zinnen, maar er komt al meer bewolking. Hè? Het blijft droog. En er komt ook meer wind te staan. En meer wind. Ik op Tiese, maar nog altijd een droog waar. Maar een temperatuur om en bij de 18 graden in een vrij krachtige westelijke wind. En waar is je? Een krachtige westelijke wind. Ruin, lichte ruin. Ik wil bij droge perioden. En staan 18 graden. En het zou eindelijk wel eens draaien kunnen op een eerste echte oktoberstorm. Bij Matamanje, maar weer even in het waarsje.